Pop-up Formule Wijnrestaurant op het Land, een initiatief van wijnrestaurant Mes-Amis, viert dit jaar haar eerste lustrum. Voor deze bijzondere editie gaan ze naar een nieuwe locatie en introduceren ze een iets aangepaste formule. Ja, voor onze eerste lustrumeditie hebben we een aantal wijzigingen doorgevoerd. Het paviljoen is echt nog maar 1/3 van de vogelformaten. Andere locatie, andere menukaart uiteraard, maar meer verfijning, meer wat we bij Mes-Amis doen, willen we nu hier overbrengen. We serveren nog maar 100 couverts op een avond ten opzichte van 300-400. Dat is toch al een redelijke wijziging. Ja, en weer een nieuwe locatie in Meersen. In Meersen hebben we een partner gevonden in Raar Saint-Remy, in het gelijknamige gehucht Raar. Familie Klaasens, Arno en Josje hebben daar een wijngaard. En wat bijzonder is aan deze wijngaard is dat ze heel divers werken. Van mousserend tot met zoete wijn, maar ook een eigen distillaten, een calvados. Ga zo maar door. Ja, we zijn nog heel even bezig. We hebben net ons eerste weekend gehad. Er komen er nog 4 aan. Tot en met 28 juli. Dus zondag 28 juli, dat is onze laatste draaidag hier. Dan moeten we helaas wel alles opruimen, inpakken en wachten tot volgend jaar.